In het noorden van Syrië zijn groeiende zorgen over IS. Het islamitische kalifaat is weliswaar verslagen, maar het gedachtegoed van de terreurorganisatie leeft voort in de kampen waar IS'ers gevangen zitten. Berucht is het kamp Al-Hol, hier in het noorden van Syrië. Daar zitten vooral vrouwen met hun kinderen. Hun mannen zijn vaak overleden. Naar schatting zitten in de regio ook nog 25 Nederlandse vrouwen met zo'n 70 kinderen. De situatie in Al-Hol gaat rap achteruit. Er is steeds meer geweld en IS'ers weten te ontsnappen of worden vrijgelaten. Het kalifaat is verslagen, maar het gedachtegoed en de terreur van de Islamitische Staat is hier nog altijd springlevend. Tenzij je het daar niet mee eens bent. Dit meisje is 17. Haar moeder radicaliseerde hier nog verder. De dochter wil er niets mee te maken hebben. En dat is haar duur komen te staan. IS heeft geprobeerd haar te vermoorden. Dit jaar zijn er al tientallen mensen in het kamp vermoord, waaronder ook hulpverleners. In deze desolate uithoek van Syrië zitten bijna 70.000 mensen gevangen. Vooral dus vrouwen en kinderen. De Koerden hebben het kamp in handen. Maar ze hebben er amper nog controle over. They are implementing Sharia law and it's all from women who are pouring this extreme mentality into their children and the young people who are there. And again, who will, I think, if not dealt correctly with, they would create the next generation of jihadists. Koerden vragen al jaren om steun uit het buitenland, maar die krijgen ze maar niet. Veel Europese landen, waaronder Nederland, weigeren bovendien de eigen jihadisten op te halen. De Koerden kunnen de druk niet langer aan en laten dus grote groepen vrouwelijke gevangenen gewoon lopen. Met alle risico's van dien. De rest radicaliseert, zelfs de allerkleinste. Verslaggevers worden als ongelovigen bekogeld met stenen. Zolang er niets gebeurt, blijft het kalifaat hier gewoon bestaan.